De eerste helft is van beide kanten net best. AGOVV speelt het heel behoudend en wil het tempo volslaan uit de wedstrijd heljen. Cambuur had het tijd dreig mee en creëert amper kansen. Het meeste gevaar komt van afstandskoten, Licagier van Melvin de Leeuw. Het scheelt net een soort, maar hij krijgt de bal net tussen de pjellen. En de beziekers die loeren op een prongelo kanske. Troost maar de paas op Kronen. En dan in één keer Schulmeister vrij vaart te loeken, maar de keeper van Cambuur redt prima. De grootste kans van de wedstrijd tot nota is voor AGOVV. En Cambuur met het haaf van derde speelmomenten. Licagier de vrije trap van Martijn van der Laan en dan de kopbal van Mark de Vries. Maar een prima redding van Krul. En zo eindigt het een matige eerste helft in 0-0. Die eerste helft, nou, om eerlijk te zijn, was het aanzien niet waard. Nee, klopt, maar AGOVV die voetbalde ook, die wou ook niet voetballen. En dat is gewoon heel lastig om te voetballen. En eerst hadden we wel kansen gekregen, dat maakten we niet. En we wisten we moeten gewoon zo door blijven gaan. En in de tweede helft, dan gaat die keer vallen. En daar krijgt natuurlijk gelijk in. En Cambuur hoeft net lang op die goal te wachten. Melvin de Leeuw, maar de paas op Mark de Vries. En dan joggetje tellen in de tweede helft wordt het 1-0 voor Cambuur. De negende goal van Mark de Vries van dit seizoen. En het helpt de ploeg in het zadel. AGOVV let verder neertje en de oorwinning komt net in gevaar. Barto laat hem kleer voor Turk en dan is het 2-0 en is de wedstrijd beslist. Cambuur pakt de derde oorwinning op Riegen. Dan ben je gelukkig dat je net na rust de eerste minuut dat je de 1-0 maakt. Dus dan moeten ze wel. En dan zie je dat wij veel ruimte krijgen. En dan moet je de wedstrijd gewoon meedogenloos naar je toe trekken en afstraffen. En misschien wel 3-4-5-0 winnen. En dat was misschien dan wel even te veel van het goede. Maar ik denk de ploeg die graag wilde vandaag ook verdiend gewonnen heeft. En dan nog een opvallend moment naar Arin. Alle spelers maar een Arin het contract, leek als Mark de Vries, hebben deze week een formele brief gekregen van Cambuur dat haar een contract net verlengd wordt. De club mat dit waan voor 1 april, anders wordt een contract automatisch verlengd. Maar ook al is het formeel, het komt hut om bij de Vries. Ik wil gewoon voetballen, dat is het gewoon. Het is ook mooi dat het je nog zoveel doet na al die wedstrijden, dat je inderdaad gewoon zo graag wil voetballen blijkbaar. Ja. Kom op man. Nou, ga lekker aan het bier. Ja, zo. Ga er gaan van genieten gewoon, van die goal en van de wedstrijd en de overwinning. Ja, dat ga ik doen.